Yo mensen, Ludde, kijk naar een gloednieuwe video. Vandaag zijn we weer eindelijk begonnen met de GTA Ready to Race serie. Ik ben hier vandaag met Jente, Joran, Rick, Kobe, Kevin en met mezelf. Het is dus Ready to Race seizoen 2. Het gaat in totaal tot 75 punten. Eerste plek krijgt 3 punten, tweede plek krijgt 2 punten. Derde plek krijgt 1 punt, DNF krijgt min 1 punt. Dus we gaan tot de 75 punten. We mogen alles doen. Custom auto's, non-custom auto's. We gaan geen bom of granaat aanzetten. Of het moet per ongeluk aanstaan. Dat maakt niet uit. En ja, we gaan zien wie de eerste kan winnen, hè. En ja, ik hoop dat jullie het tof gaan vinden. Om eindelijk weer een serie te zien op mijn kanaal. Het heeft lang geduurd. Dus, let's go. Oké, Joran komt hier. Maar is wel een factor, maar is echt wel echt. Oh, ik zie achter met twee kriegers spannen. En voorin is hij getrokken in. Ah, ja, oh, die ja, wat? Oh, je pushie maken. Hoeveel kriegers zijn er? Vier kriegers of zo? Drie. Ik heb er ook één, ik weet niet nog wel. Oh, sorry Kevin, sorry. Ik ken de noobs liggen van achter. Rick, ik zeg het deal. Ja, omdat jij fucking naar rechts gaat. Jongen, dat gaat fucking debiel! Ja, die zeggen dat je nu al! Hé, maar ik zit daarover te lachen. En dan heb je Joran fucking debiel. Maar dat is toch een lachje, waarom niet? Waarom staat er een cactus in het midden van de weg? Waarom niet? Mag je er een cactus op de weg liggen? Ik heb het hier van niet, man. Alabama, roei! Hey, er ligt cactus in die weg. Dat is like Alabama. Oh, deze race is cool. Omdat ik maar echt 5 meter in de stoel gezet heb, dan denk ik van dat het goed. Oh, ik heb hem! Zijn, was iets doen. Gat, ik zit er nog niet eens dichtbij. Oh shit! Oh, respawn. Ik heb hem ook, shit, Rick heeft hem niet. Oh, ik heb hem! Had hij het gehoord? Ja, oh shit, respawn. Oh shit, ik heb hem! Oké, wie ging daar zo hard? Op de grond? Ik heb... Oh, ben dat. Hoe doet je zo stun? Hoe werd je zo tollen? Maar je moet niet eens sturen, je moet niet eens sturen. Nou, ja, die koppen gewoon nee. Helemaal te tollen. Ja, ja, moet je niet sturen, man? Ik stuur hey, bollen, niet, moet ik het duwen of moet ik rollen? Ja, maar je moet op het einde kopen. Op het einde moet je wel... Ah ja, je, daar is het waar dat kop in de muur had gereden. Shit, maar je moet wel sturen, hè? Van nee, dat kan ah, shit. Weer. Nou, wie nou, heeft hem nog niet? Ik, ja. Rek, hoezo? Hoezo, ik weet dat niet. Ik bots altijd. Rek het toch. Bij dat laatste stukje bots ik altijd. Wat? Ik heb het nu ook. Wat? Niet zo'n boor. Jochen. Hè? Ah nee, dat fuck. Ik heb hem. Jochen, kom in de eerste. Weet je wat eigenlijk grappig moet zijn, Jente? Op die opnames zijn zo eindelijk klaar. Hebben Rickert en dinges. Mike nog altijd vergeten. Nee, die staat aan. Die staat aan. Ik zelfs, dat ben ik ook al echt gehaald, ja. Zultant. Ligt Joran nu eerste? Wow, Joran. De eerste puntje. Oh shit. Ik was een keer in crash, hè. Ik ben gaan zo laten, dan moet ik een klein beetje sturen. Oké, ik ben vanaf. Oh, ik zet alleen maar aan. Oh, dear, Johan is nu gefinished, en ik ben aan het begin van laat 2. En jij is nu ook gefinished? Kel. Ik ga hem in inhalen, ik zeg het u. Min 1 ging toch niet? Jawel. Johan zei dat ging. Ja, als je DNF had. Als je DNF had, heb je dat. Ja, ik heb dat dus. Ah, wel, dat ging wel. Er zijn al drie mensen met min 1. Ah nee, Kevin heeft het. Nee. Misschien twee mensen. Kom maar het uithalen. Misschien. Hij zat 8 is Kevin gefinished? Hij gefinished. Nee! Misschien, ik weet het niet. Juist of juist niet. Ja, ik heb het juist. Juist 5 dus. Oké, maar die ga ik mezelf echt bewijzen. Die ga ik mezelf echt bewijzen. Laatste fucking seconde. Nu had je richting pas bewijzen. Nu pas. Dit was opwarming voor Rick. Ja, dat was echt opwarmen. Wie heeft daar de bijna dezelfde kleur brommer als mij? Ja, geel zwart en kleur. Ik ben blauw. Ik ben groen zwart, man, je weet zelf. Helemaal linksachter. Wat? Wat voor een schijn? Hé, dat is die Joran. Yeah. Oh joh. Huh? Kom, ik heb verder weg hier misschien. Wel een laring. Wat doet iedereen, ja? Oh fuck. Ah, ik zie het al. Ik dacht dat dat goed was. Oké. Ja, nee! Dat is wel een scam! Joran! Ah, ik had een vraag, ja, what the fuck.
Met een SM... Oh nee, ik vlieg erover. Godverdomme. Die neemt een fucking hek mee. Ik? Ja, wat de hek? Oh, wauw. Nee, nee! Malaya. Ik heb checkpoint. What the fuck? Fuck, je hoorde wat hij moet zeggen. Ja, lekker, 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 je lekker. Moet lekker. Daar ver gaan. Ja, fuck you, man. Maar hey, ik haal hem niet. Oh, ik heb het op een manier gedaan. Ja, nee, ik ga erover. Ik ben weg, ik moet je bent dood. Ha. Op een eerste. Oh, ja. Broer, broer. Ik ben erover, fuck. Celebration time. Oh, oh, dat is ook een manier. Ja, ik ga die een nefje halen. Ja. Goed hè? Ik zit hier, ze zijn nog niet eens op, ik ken ik. Ik ken ik. What the fuck, are you supposed to do him? Bruh. Dan moest hij doen komen. Ah, die fucking kill. Ik heb hem ook eindelijk. Ja, ik ben erop. Oké, naar waar moet je eigenlijk? Ja, hier. Afrika. Afrika, oké, waar is dat? Zuid. Moet je op die bus of in die bus? In die bus. Oh, daar, ja. Ik ben er over gegaan. Ja, je kunt er ook over. Ja, ik dacht maar van, nee. Ah, Joran zei full speed, ik ging full speed en ik vloog er helemaal over. Dus dankjewel Joran, voor mij gewoon dat je yes, ik heb checkpoint, yes, ik heb checkpoint, gelukkig. Echt? Tuurlijk. Ja? Oh my god, what the fuck is deze? Oh, wat? Oh, nee. Maar ze valt er toch niet over? Okay, oh, ik heb hem. Yes. Nee, ik was aan het checkpoint gevallen, zet je serieus. Ik ben mezelf aan bewijzen, hè, jongens, dus. Iedereen die op mij heeft gebed, fuck you. Ik heb op u gebed 1000. Ik heb ook 1000, Jente. Ja, ja, oké, ik ben op de eerste. Zoals altijd, Jente. Ik haal die plus. Ik heb altijd 1000 euro. Ik haal van mensen kwarters. Ja, ik check. Maar wat? Ja, Jochen, dan had je Fagio niet moeten pakken, hè, jongen. Ik heb de Fagio. Je hebt de Fagio? Ja, je moet de Fagio. Je zei, goed de Fagio pakken. Kai. Kevin, heb je hem nu? Ik heb de eerste checkpoint lekker. Oh, bruh! Hier moet je heen, oké. Je moet gewoon blijven... Ik ga dood op die dingen. Zet je zo niet? Ik ben achter je. Nee! Oh, nope. Nee. Oh, man! Ik kan hem gewoon proberen te glijden. Ik heb checkpoint gehaald. Daar, man. Bro, maar dit hier kunt je... Oké, dit geef ik. Alsof dat je bent blij. Ah, nou, ga niet. Waar de fuck moet ik zelfs dat toe? Oh, bitte open! Oh, maar godverdomme. Maar guy, ik haal die bus niet, ik sta laatst. Ik haal die fucking bus niet. Wie is er voor mij? Ah, Joran. Voor mij. Yeah. Ja, ik heb hem. Ja, hoe de fuck moet je daar voorbij geraken? Wie de fuck ligt de eerste? Maar wat? Ja, Jente natuurlijk, hè. Fuck! Ja, maar jongen, ik heb het echt niet moeten. Ik kan me echt easy naam, man. Oh, fucking hell! Maar guy, help, ik haal die fucking bus niet. Oh, ik word verstandig. We moeten daar niet te snel op gaan ronddragen. Dus. Fucking ik ben veel speed gegaan, ik ben er gewoon overgevlogen. Maar ik kon niet checkpoint gaan halen. Ik ook. Ik ging er uiteindelijk naar. Ja, ik heb hem! Wow! Rick has committed. Sorry. Rick zag het leer precies niet meer zitten. Ik heb wel een checkpoint, hè, dus. Dat is goed, hoe de fuck heb ik dat ooit gedaan? Ik ga moeilijk glijden. Je hebt Amina. Alles Joran. Ik ben echt niet goed in glijden. Auw! Nou, dat moet je, Joran. Maar er is geen andere manier dat ik weet dat nee, moet halen, want die worstelt dat ik dat ding. Jawel, Joran, wat zeg jij? Oh shit. Oké. Okay. Maar zie, wat? Dat is dan echt niet perfect, wat? Dat is succes, Joran, van de kant. Je moet op die fucking... Je moet op die houten dingen landen, dan over dan naast dat fucking blauwe pijl gaan, op een fucking container en dan doen. Nee! En dan doen. Het was irritant moeilijk, want je had daar helemaal naast. Ja, dat is fucking moeilijk. Tja, je meent het. Oh shit, ik ben zo dom. Echt hè? Fuck. Ik ben wel gewoon van nu. Oh, moet ik glijden hier of wat? Nee, niet per se, want dan ben ik wel landen. Come on, land. Landen, kut. Yes. Ja, maar zie, je kunt toch niet meer landen? Kevin, we moeten inderdaad. Huh? What? Kevin, dan moet ik niet cheaten, joh. Ik heb het niet geprobeerd. Maar ik bedoel niet cheaten, maar wat? Ja, dat is irritant, hè? Brrr.
En ik zie geen manier dat je dat moet kunnen halen. Hey, wat lamaai. Oh my god. Stop dat. Ah ja, we moeten toch naar daar, dat is fijn. Dat is fucking... Ah, jawel. Hoe had je die checkpoint op dat gebouw? Fuck! Gas te geven. Door gas te geven. Ja, dat... Je moet gewoon gas geven, man. Maar hè? Huh? Oh, Joran, holy shit, jongen. Oh! Had je hem bijna? Bijna. Daar komen. Ah ja, ik heb het helemaal fuck man. Hoe geraakt ze aan dat einde? Dat hadden we ook al proberen, maar dat werkt niet zo goed. Fuck, ik kan niet zo. Soms zien. Nope. Ik heb hem, Jent, ik heb hem. Serieus, je maakt hem een fucking grap. Dat werkt veel beter. Dus je moet gewoon een klein beetje afstand nemen en dan een wheelie poppen gewoon de hele tijd en dan heb je... Bro, letterlijk, ik weet ook hoe ik hem de shit moet halen nu. Echt? Ja, ik moet fucking aan de rand rijden. Ja, dat probeer ik de hele tijd, dat is fucking moeilijk. Wat? Hoe ben ik daar dood gegaan? Je moet hier doen, ja. Gewoon de hele tijd. Oh, ik ben eindelijk weer bij jullie. Hallo. Ah, oh, fuck off, gewoon noink. Wat een duurt daar. Ik was heel de fuck hier eens eerste, hè? Dan komt door die. Allee! Oh man! Makai! Oh, dat is ook kut, ze daar. Kevin. Oh. Nee, maar gewoon die iemand kan tegen mij, daarom heb ik niet. Ja, sorry, was ik. Hè? Hoe. Hoe had je dit een stukje, hè? Ah, nu weet ik het, denk ik. Yes, checkpoint gehaald. Niemand is zijn cash verloren, valse. Maar ik wel niet. Hoe had je dit stukje dan? Joran, was dat de bedoeling? Kom, wat had je dan? Dat weet ik niks, dat ook hier nu. Ik heb tegen dan. Ja, jawel, dat was wel de bedoeling. Ja, Jochem, wat probeert je? Je moet gewoon niet raken. Dat moet je niet raken, dat komt. Nee, Hans. Wat moet ik dan wel raken? Misschien zo. Right. Degene die nu... Wacht, ik ga kijken. Oh fuck, ik heb hier een profiel, dat is hem doen. Ik wil Rick helpen finishen. Je hebt hoe ja, ja, ik wil ik wil even spectaten. Fuck man. Oh. Maar ik heb extra ongeveer gelijk dus. Ja, ik zit het vast in mijn menu. Wacht eens, ik weet iets misschien. Ik zit ah, Rick is bij die shit die wij hier stelden. Ja jongen, ik zit even helpen, want ik zit hem vast in mijn menu. Ik weet niet wat er mis is. Gewoon gas geven. Nee, dat kan niet hè. Maar come on man. Ga je toch op? Ga! Kevin is denk ik. Oh shit! We gaan rijden rustig. Oké. Okay, wat kan ik nu? Nee, maar kom aan, oh man, ik lig op de raak. Je kunt ook gewoon iets verder in en dan tegen die muur en dan zo. Ja, helemaal erachter en dan een wheelie poppen. Dat kan ook. Rij even door. Like, ja, omdat en dan direct met, voor omdat die muur staan, en dan helemaal achteruit, en dan een wheelie poppen. Omdat ik dit met mijn muur ga, moet ik nog gesprek eten. Dat komt best grappig. Dus naar achter gaan, zo tegen die muur staan, en rond tegen die muur. Ik kan niks doen, maar kom aan bro, PlayStation, ja. Nee. Ah ja, dat werkt. Ja, dat werkt, thanks, joh. Kom, ik heb fucking cheater, ja. Kijk, maar wat?! Joh, ik moet dat niet meer oprijden, maar. Kom, ik niet meer op dat randje rijden. Ik moet helemaal van achter. Ik helemaal van achter. Moet je doen zoals je net deed, zo dat randje gebruiken. Want ik moet daar een beetje. Hoe zou ik hem nog ingehaald? Maar kom aan. Ik zit nu aan. Nee, gewoon een wheelie trekken, ja. Kom, help mij, hoe doet je dat? Ja, gewoon tegen die achterste muur gaan staan. Ja, goed zo. Heb ik die ding gecheat? Ja, poppen. Ik val de hele tijd. Ga maar Rick toch, wacht even, een keuze pakken. Als dat gaat. Oké, dank wel. Dan kan ik even met mijn ogen lachen. Tot tegen de aardste muur gaan staan, man. Rick, ik zal je helpen, oké? Ik ben een meisje. Oh, het is die checkpoint. Okay, dus, oh. Ja, dat is ja, heb ik die koude ding gecheat? Oké, rem af. Ga met je achterste band tegen die muur waar je nu staat. Achter. Ga gewoon achter. Moet ik nog een finishen? Ja? Oké. Okay. Joran, op het moment dat je begint te rijden, doe knokkel naar achter. Zodat je een wheelie trekt, maar niet te hard, zodat je hier van de motor afvalt. Ja, go. Ah, Thomas, zo, oké. Kom, ik ga eens naar achter. Links, trap omhoog. Ik heb rest vast.
Hoe doet je dat, Jente? Ook even wachten op hem. Moet ik even wachten op hem? Waarom, Jente? Ah, Jente fuck you, Kobe. Ik heb net gevraagd om je hulp en nu moet je niet wachten, hè? Ja, ik heb gezegd tegen u dat we gaan doen, hè? Shut the fuck up. Zij tegen u tegen die achtste muur gaan staan, hè? Dan moet je weer doen over dat bankje. Achter u. Wow. Ik wil geen den afhalen. Waar moet je, Jente? Over dat bankje willen doen. Waar? Ah, nou, oké. Ah, Jochen, minpuntjes. Ik wil hem finishen. Dat is geen goede Willy, Rick, godverdomme! We moeten wachten op Rick, man. En ik heb hem geen hand door. Rick, wat doet je allemaal? Heb ik een ring gecheat? Ik heb opeens Rick voorbij. Ik heb Rick niet gezien, ik heb hem opeens voorbij gestoken. Heb ik een gecheat, denk je? Nee, maar die waren hetzelfde stukje, maar dat had niet gezien, omdat hij aan de respawn is waarschijnlijk. Hij had dat toen al gehaald. Welke race als volgende, Jochen? Op motor of auto? Wie was er eerst, die Jente? Ik, Joran, jij tweede. Jana, Joran, Kevin. Joran, mijn voorraad waar niemand zich had zoveel over die zat. Jongen, ik was er eerst in Engeland, dat soort dingen. Ik ben er gewoon overgevlogen. Wow. En ik was er opgeland, maar toen was ik ineens terug. Dat was zo'n klein lipje waarin ik ineens terug helemaal omhoog vloog. En toen moest ik die kapotte auto's rijden. Nee, ik was daar zo, ik was op de tweede geland. Oh, ik heb geen boost van. What the fuck? Rick schoot voorbij. Rick vloog ineens voorbij. Sorry, Jente. Kevin. Sorry, Rick. Sorry, Rick, maar toch bukte tegen hem aan. Ah. Ja, de, ja, maar kijk, jij hebt nog voor me in, Rick. Ik heb gewacht. Ik heb hem voorgeladen, hè. Oh, nee, vertrouw deze groep niet, Saartje. Ja, gaat. Pas op, Kevin. Hey, Joran, heb je dus mijn kleur gestolen? Nee, Joran heeft oranje. Ah, oké, dat is echt fantastisch. Jent, ik dacht dat je de verkeerde auto had gepakt. Nee? Ja, ik had al een keer de auto gepakt, maar ik had de laatste seconde nog niet even dicht kunnen pakken. Wat gaat? Sorry. Oh shit, ik slip weg. Oh, die Tigon is wel goed, hè, maar die slipt zwaar. Oh, sorry. Oh, die kalmtje. Wauw. Dat is Fortnite, wat denk jij? Kut. Alleen. Fortnite, wat denk jij? Oh, Kevin. Oh, deze bocht is kut. Dag, Kevin. Over. Ik heb Kevin erover geduwd. Wauw. Oh, ah, ik zie de rekken kosten. Ah, Jochen! Heb je nu zelf gefuckt met mij proberen over te fucken, Kevin? Jij redt tegen mij aan. Jij redt tegen mij aan en jij fuckt zelf over. Jij redt tegen mij aan. Ik deed gewoon voorbij, ik. Jij kwam naar links. Ja, kan ik rammen dat deze auto niet super goed is. Oh, fuck. Oh, jij haalt een zak. Oh, Joran! Misschien staat ketchup aan. Staat ketchup aan? Wacht, Rick. Oh shit, en daar ga ik. Nee. Ik weet niet of ketchup aan staat. Ja. Ik ben niet gevraagd, hij heeft er even op gezet. Hé, Joachim, staat ketchup aan of niet? Ik weet het niet. Waar staat niemand? Oké, okay, misschien wel, want ik kan me wel wat inhalen. Ah, oh, fuck, ik zie niks door, omdat het donker is. Doe het lichtje dan aan. Racist. Racist. Ja, Nigga is niet racistisch, maar donker wel, let's go. Yo, ik heb hem! What the fuck, Jente? Dat was ik niet, jij was verkeerd, gaat een randje. Karin. Dit weer een uur om te respawnen. Wat heb ik over u? Jij hebt twee. Pas je hem! Bij mij deed hij. Met mij deed hij. Schot ik kapot, wat dan? Fuck. Ja, ik hoorde Joran over u. Ik zei zo'n balken recht achter mij zo. Het zou Fast and Furious zijn, man. Hoezo? Ik had het bijna. Fuck, ik had het bijna. Ik ben er af gegaan. Oh, Joran. Respawn dan. Hoe lang duurt dat dan niet om te laden? Ik wil het eens één keer gaan respawnen, zodat je dezelfde auto wil hadden geweest. Ja. Jente, heb je hem al? Ik ben tweede. Ik kom weer op de checkpoint. Ah, nee! Ik was aan de checkpoint. Shit, man. Maar Joran, als we van elkaar stuk stil kunnen, ook in de maal. Nee. Ja, man. Wat vind ik voorlaten? Ik heb al hier, want dit is een bocht. Pak outside. Right. Maar wat, hoezo? Oh, ik een bom, right? Oh, what the fuck, ik slip er helemaal vanaf, ik. Ik heb het al jaren anders niet meer gedaan, hè. Ja, ik rem even af. Wat, ik waard even toen goed hem al rijdt. Oh! Weet ik niet, hoor. Heb je erover gevlogen? Yep. Ah, fuck, dat was goed. Ja, Jente, dat gaat echt zo weg. Ik denk dat wij een minpuntje gaan hebben. Ik ga eigenlijk nog niet eens dat einde van die wall rijden. Mijn wagen schuift daar gewoon van af.
Wacht, we gaan starten goed openen. Zie maar, die draai wil ik bij mij niet doen. Oh, oh, oh. Jente, pas op daar, hè. Ja man, ik heb dat wel. Maar Jente, pas op voor proximity mass. Ja. Oh, bijna tegen. Ik haat de T20, ik gebruik die niet meer. Er zijn twee laps ook gewoon. Ja, niks is alweer bijna de stoom. Ik weet waar ik aan vast. Oh, wacht, ik heb hem. Nee, psych. Ja, maar hoezo moet je de T20 weer gebruiken? Degene die eerste drie die voorliggen, hebben eigenlijk allemaal de T20. Ik ben echt eigenlijk om sneller in de avond, dus. Maar ik kan niet draaien met deze auto, hè. Maar Jordan, weg van je... mij! Jordan! Als je één keer naar links draait, dan ligt je er van af, hè. Salam, man. Als je één keer naar links draait, dan ligt je er van af, ik zeg het je. Kijk, vorige race had je DNF en nu ben ik echt gestopt. Ho! Nou, met de tweede, dus. Johan, nu man. Heb ik hem met één keer. Gaat jij daar staan? Oh, ik zit er vast. Ik zit er vast en iedereen kraalt tegen mij aan. Nee, dat was een goede oude tijd, ja. Maar laat dan nog, waarom moet ik altijd 10 keer gespannen? Ja, maar kijk, Kobe, welke auto heb jij nu weer? Ik zat in Tigon met een andere. Eindelijk, ik heb hem. Een Tigon! What the fuck? Een Tigon! Ik kan Joran vergeten. Stuur dan ook, maar Kevin heeft hem eindelijk. Jenta, hoe komt dat als je één keer draait en stuur dat valt? Okay, maar je moet niet naar beneden sturen, hè. Je moet eigenlijk gewoon je wagen rustig naar beneden laten zakken en naar beneden sturen. Kreeg derde ook een ding, een punt of niet? Ja. Ja. Ah, oké, dan ga ik even voor kijk, Rick, je moet je wagen naar beneden laten zakken en naar rechts sturen, snap je? Wacht even, wacht even. Godverdomme, ik had hem bijna. Die geven de rest een DNF. Merk, snap je het nu? Joran. Ja, ik snap het wel. Ah, nee, dat vlieg ik zo wel. Moet staan. Ja, je snapt wel, dat is niet heel wat geld. Rechts is eigenlijk naar beneden. Je wagen van zelf had de zakken gewoon naar rechts sturen als je dan zo... What up, huh? Godverdomme, ja. Oh ja, we hebben DNF. Dietrich, je moet dat wit ding laten. Je moet dan wel dat wit ding raken, hè. De start-finish ding. Hoe is dat wat? De start-finish ding, dat wit ding, red door. Maar red door. Ik heb er weer op een derde plaats gegaan. Als die moet respannen, dan heb ik de hele tijd... Nu ben ik verder plaats. Kijk, nu naar links sturen. Dat wit ding dat moest je raken, dan kon je perfecter dat ding opgaan. Oh fuck. Welke plaats ben ik? Rick valt bijna level 500 en weet nog niet hoe die wagen ik moet nemen. Dat is vroeger kon ik dat, nu niet meer. Ja, het is lang geleden dat Rick had gedaan. Ik kan ook voor mezelf praten, hè. Rick heeft al 0-3. Ik kan de punten zeggen, hè. Dat ben ik. Ik heb mijn 0 punten. Nee, Jent heeft 5 aardbeien, Joran heeft 6 bananen en ik heb een biefstuk. Nee. Wacht, Jent heeft 7 eerste? Punten, Joran heeft 7 ik punten, Kobe heeft min 1 punt, ik heb 3 punten, Kevin heeft 2 punten, Rick heeft min 3 punten. Ik wist het. Ik heb mijn 1 meer dan mij, want ik heb 2. Ja.